Die oren die dit gerusten net en die verdouwen op de orenkant kan ik. Zo aan is dit op de lijst van de Christen een mindager. En dan gaan we qua met mijn weekcontact. Dus om meer leiden dan we binnen kan meer. Ja. Zo zit het zo was. Het zie je in tolle plakjes gaan we naar Bidel, ja. Dat is heel gemeente eigenlijk wat. En dan komt je in Hudde Griep. Ja maar, op Schoelenborg komt nog een wat Steense Heide in Burgum. En nog op de dik tussen Kattenbara en Burgum en Bido Vonden komt ook nog wat te staan. En zo gaan we wat bereidwillige eigenaren van grond. Zo, dat ga je dan, hè? Dan ben je zo haastig. Wat wil je nog besteed? Nou, zo ik kan er nooit voortwijzen. Ja. Nou, we hadden een van de zaterdag buiten hadden we de steen laten. Dus, en we moeten de trap aan zijn wegbroeken, dus die hellen we nog dan maar even op. Ik heb het zelf wel even maken. Dan zitten we straks zwier in de problemen. Hier staat er mooi. Ik ken die ook naar wegbroek. Nou, hier is ook op hard, heeft dat ding net. Je maakt een beetje heger heen, dan moet je met een beetje. De vrees wel bij een topprestatie van mij. Zo. Maar ben je wat een goede duo? Nou, we gaan net vaak spul gewoon. Nou net, maar je weet nooit wat er komen kan, hè? Maar ja, dat heb je keuze vanzelf, hè? Want ze maken er wel in. Dus dan horen we als het net was kennen, horen we ze een kortje stil. Waar is die het heger op de lijst? Want dan ben ik daar wel even scheren naar. Zie, zo is dit nummer 1 en met de achter nummer 2. Nou. En die zitten nu ook in de rieën. Die zitten er nooit bij, denk ik. Ja. Dus en dat die... is via net een puntje. Nee, ja. Nee, dat had ik nooit een punt best. En ze had aardig dingen in oren of jouw dus... We hopen er nog een cent bij te krijgen of twee. Ja, verslaven die dingen eerlijk del, hè? Ja. En eerst ik wat leuk werk, want het is ook hard. Ja, wat in mijn wegen wil, hè? Dan valt wel wat af. Ja, nee, maar we een beetje stormvriezen, hè? En het begint nog een beetje te vriezen, dus dat vinden we helemaal niet slim. Alleen we zitten hier bijzonder na je weken, maar dat doen we nog maar net, want ja, je had een frost. En dan hebben we het nog gauw hier. En in het meestal nog theewetter van Elfsteden toch, en weet ik wat al. Dus we sluiten er nog maar in. Want na je weekend misschien even net meer. En dan vast de best eerst al de verkiezingsdag. En dan ja, hoe dan nog meer. Hè? Nou, hoe ligt het nog? Ja, hè?